rangslaan en ik ga het zo doen. Ryan Power. Ik ben Ryan Rangslaan en dit is mijn eerste vlog van, ja, altijd. Ik wil zeggen, ja, ik ga me even voorstellen. Ik ben Ryan natuurlijk. Ryan Rangslaan. Mijn hobby's, dat is klimmen, klauteren en dat en al. Gamen vind ik ook heel leuk. Mijn lievelingskleur is oranje en rood. Ik heb het en trouwens, ik had nog eens een andere video gemaakt. Maar ja, ik ga eens even kijken. Dat ziet eruit. Oh ja, check. Nou, dat is wel heel erg cool. Ik loop even hoor. Kijk nou, dat is wel een beetje de hele kamer. Kijk, we gaan even in bed leggen. Zo, even in bed leggen. Tappakee. Even slapen hoor. Nou, ik ben wakker geworden. Zo te zien hebben jullie dat al gezien. Dus kijk, dat is de kalender. Nou ja. Ik ga het laten. Ik wil het wel maar even voorstellen. Ik ben Ryan Rangslaan. En hou dit wel hè. Ryan Power.